Dit is Rondje Regio met vandaag een bijzonder afstudeerproject in Gratum. Jubileumroutes van Proteon, onder andere in Kessel. Maar we gaan eerst naar het Beachpark in Overloon. We liggen al bijna een jaar stil, op een paar maandjes na vorig jaar. En we kregen de reactie en de vraag van, hey, kunnen we niet iets buiten gaan sporten? En dat idee was vorig jaar al, zeg maar, is dat geboren. En toen zijn wij aan het uitwerken gegaan en we hadden zoiets van, nou, alleen een zandbakje er neerleggen, dat vinden we eigenlijk niks. Als we het dan doen, ja, dan doen we dat, proberen we dat ook wel op een leuke manier te doen. En aan de hand daarvan is het idee ontstaan om voor deze hele zomer lang, tot eind augustus, bij ons hier op de parkeerplaats bij de Rijhal, een beachpark neer te leggen. Waar jong en oud van allerlei buiten lekker in de gezonde lucht, zonder corona, lekker zijn gang kan gaan en van allerlei sporten kan beoefenen. We hebben van alles en nog wat, met name 2 beachvelden waarop beachvolleybal, beachvoetbal, handbal, korfbal, beachbadminton, tennis, daar kan alles op gedaan worden. We hebben goaltjes, we hebben netten, we hebben alle materialen, zodat de mensen dat eigenlijk in principe zelf niet mee hoeven te brengen, maar dat ze gewoon lekker vooruit kunnen. En uiteraard hebben we ook aan de jeugd gedacht, want we hebben een trampoline staan, er staat een tafeltennistafel, er staat een tafel voetbal, er hangen 2 dartborden buiten en helemaal achter op het park ligt zelfs een jeu de boelbaan, zodat ook de oudjes bij ons lekker kunnen genieten. En dat in combinatie met een leuk terrasje en wat gezellig vertier, denk ik dat we hier een heel leuk zeg maar plein hebben en een park hebben waar heel veel mensen, zeker als het mooi weer is, bij ons deze zomer heerlijk kunnen genieten. De hele regio is bij ons van harte welkom. In kleine groepjes kunnen ze alle veldjes reserveren. De andere attributen die zijn gewoon vrij voor te gebruiken. Je mag jong en oud gebruik van maken. De veldjes die verhuren we. En de kosten daarvan die zijn €30 per uur. Maar ja, als je al met 4 mensen komt, dan krijg je daar 8 consumpties bij. Dus voor €7,50 inclusief 2 consumpties ben je al lekker een uurtje bezig. Nou, de respons die begint langzaam te komen. Vanaf vandaag, is 5 juni, is zeg maar het hele land alweer ruimer versoepeld. Buiten zijn de sportverenigingen nog weliswaar toch wel actief. Maar ja, dat loopt nu richting de vakantietijd ook allemaal ten einde. En we merken steeds meer dat er vraag komt vanuit kleine clubjes die al gereserveerd hebben, maar ook verenigingen die hier een afsluitingsdag komen houden en zelfs bedrijven die zeg maar hun vakantieborrel hier zo meteen komen houden met een leuk arrangementje erbij. We hebben een barbecue en we hebben een leuke menukaart en dus ja, voor ieder wat wils denk ik dat we te bieden hebben. Ja, het is vorig jaar toen al corona helaas er was. Toen heeft een van onze leden die heeft aangegeven van hey, kunnen we niet iets buiten regelen, want we hebben al lang niet meer kunnen volleyballen. Nou, dat vonden we een goed idee. Dat is meteen met Harold ook hier van de Rijhal is dat afgestemd. En toen hebben we dat samen helemaal uitgewerkt. Nou, dus dat is zo gebeurd, zo gedaan. En dat hebben we verder met Harold en met onze leden is dat helemaal uitgewerkt, opgebouwd en met dit als resultaat. Dus dan kunnen we lekker buiten ook volleyballen. Ja, er zijn verschillende afspraken gemaakt om ook in groepjes te gaan volleyen. En dan in combinatie met wat drinken en wat gezelligheid is dat eigenlijk ideaal zo voor de wintermaanden, zomermaanden. Maar we hebben nog 1 dames niveaubo competitieteam, 2 recreantenteams, 1 dames, 1 heren. 2 dames recreantenteams en nog een team van wat oudere dames die alleen trainen en gezellig samen hier ballen in de sporthal. Dus we hebben gekeken van ja, moeten we gaan samenwerken met andere sportverenigingen of andere volleybalteams in de regio. Maar uiteindelijk hebben we gezegd van nee, dat is ook niet ideaal. Dus we gaan gewoon als een gezellig klein clubje gaan verder. En dat doen we nu al een paar jaar en dat bevalt eigenlijk iedereen wel prima. Dus wie weet, als ze hier lekker komen spelen en ballen, dan meld je aan, kom proberen. Zoals je ziet hebben we hier ook een prachtig terras.
En zelfs, we hebben op ons terras 2 tv-schermen hangen, want we gaan een hele mooie sportzomer tegemoet. Niet alleen hier bij ons op het park, maar ook de profsporten komen dit jaar echt volop aan de bak met Olympische Spelen, met, zoals je ziet op de tv, de Formule 1, maar ook het EK voetbal, de Olympische Spelen, de Tour de France. Dus ja, ook hier bij ons op het terras kun je prachtig tv kijken onder het genot van een heerlijk stukje vertier. Stella van Beers is studente aan de Design Academy in Eindhoven en heeft een bijzonder afstudeerproject bedacht. Een maaisilo omgebouwd tot een kunstproject met een functionele bestemming. Stella, wat was nou precies de opdracht die je kreeg? Nou ja, de opdracht was eigenlijk best wel vrij. Ik zit in mijn laatste jaar en voor eindexamen stimuleren ze altijd dat je een beetje iets doet wat je normaal eigenlijk niet echt durft te doen of misschien geen tijd voor hebt gehad. En toen dacht ik ja, eigenlijk aan dit, want dit is iets wat ik al heel lang een keer wilde doen en nooit echt durfde. En nu dacht ik, nou moet ik het nu doen. Ja, en wat spreek je dan zo aan? Hè? Want ik begreep, het is een meisjesdroom, dus dat gaat heel ver terug. Ja, klopt. Nou ja, ik ben altijd wel fan geweest van de dieren en de boerderijen. En daar zie je deze dingen eigenlijk altijd terug. En ik vond het altijd best wel mooi, omdat het leek me gewoon zo magisch als je dan een soort van klein huisje of een uitkijktoren in zo'n voersilo zou hebben. Omdat je dan eigenlijk heel hoog zit en niemand heeft echt door dat jij erin zit. En je kan wel heel ver kijken en dat leek me gewoon mooi. En dan komt het ook heel erg goed uit dat veel varkensboeren stoppen. Dus er waren heel veel silo's beschikbaar. Of vergis ik mij daarin? Ja, dat is wel waar. Ja, dat is zeker waar. Dat klopt. Alleen, hoe ging de zoektocht? Nou, ik wilde geen nieuwe silo. Ik wilde eigenlijk al heel graag een silo die al heel lang gebruikt was en inderdaad al oud was. En toen heb ik een middagje boeren gebeld en dan zei die van nee, je moet die bellen. En dan zei die weer nee, je moet naar die bellen. En toen uiteindelijk ben ik bij iemand uitgekomen die had inderdaad zijn varkensboerderij verkocht. En die wilde hem graag wegdoen. En toen had ik verteld van mijn project en toen mocht ik hem zo hebben. Oh, dat is toch heel erg leuk. En dan moet dat ding ook nog getransporteerd worden, hè? Ja, dat was misschien wel het grootste obstakel. En de grootste kostenpost? Ook wel een beetje, maar ik heb hem achter deze bus hebben we hem op een aanhanger gekregen. Het platleggen was heel spannend. Dan is er ook een barst op de bovenkant gekomen. Die hebben we weer kunnen repareren. En toen hier naartoe vervoerd, zijn we de hele dag mee bezig geweest, maar het is wel allemaal gelukt. Maar je geeft aan, de opdracht is eigenlijk heel vrij, dus je kon er eigenlijk mee doen wat je wilde. Ja, eigenlijk wel. Ja, het moet natuurlijk wel, mijn school stuurt wel heel erg op aan dat het iets maatschappelijk relevant is. En ja, hergebruik valt natuurlijk altijd wel goed, omdat het ook gewoon iets is waar we nu heel erg mee bezez moeten zijn. En het is ook functioneel. Zeker, hè? Ja, absoluut. En is het ook de bedoeling dat mensen er gewoon in kunnen kijken? Ja, voor mij wel. Dit is een beetje een voorbeeld van hoe ik het voor me zou zien dat het op grotere schaal zou kunnen. Dus dit is echt een prototype. Dus het is ook de bedoeling, het zou een keer voor een overnachting zou kunnen of als uitkijktoren of van alles eigenlijk. Dit is gewoon een prototype van hoe ik het voor me zou zien. En dit is ook dus het begin, als ik goed begrijp. Hè? Maar als het nou echt goed uitpakt, ja, als het aan mij ligt, dan heb je iets geweldigs. Zou het begin kunnen zijn van iets groters. Ook omdat ze gewoon op geen andere manier gerecycled kunnen worden. Dus als er niks mee gedaan wordt, worden ze verbrand. Want wat is het voor materiaal? Het is polyester glasvezel mix. En als je dat dus wil recyclen, moet je de twee scheiden. En dat is heel erg prijzig. Dus dat wordt niet gedaan. Alleen het het metalen onderstel kan gerecycled worden. Maar de hele koon, zeg maar, daar kunnen ze niks mee. Ik wilde eigenlijk een kleine soort overnachtingsplek maken waar je ver kon kijken. En ik wilde niet meteen hem helemaal vol stoppen met heel veel. Ik wilde ik wilde gewoon bij het begin beginnen en dan per stap kijken wat ik nodig had. En toen zijn we eigenlijk begonnen met want hij lag nog plat, wat het makkelijker maakte om overal bij te kunnen. En toen hebben we de eerste 2 verdiepingen erin gebouwd en die uitbouwtjes. Hij is net te smal om plat in te liggen en ik wilde wel graag ook dat het een beetje comfortabel zou zijn en ook dat er wel een bed in zou kunnen. Dus hebben we de diameter een beetje verbreed, zodat er gewoon een 1,20 bij 2 meter matras in kan.
Nou, dan hebben we eerst de 2 verdiepingen erin gemaakt. En toen later hebben we dan de uitbouwtjes eruit gemaakt met polyester en gevacuumvormd acryl voor de ramen. En ja, toen zijn we langzaam aan toe gaan werken dat het hier rechtop ging. Dat was echt, dat vond ik heel spannend, want toen hadden we er al heel veel uren in zitten. En toen moest hij nog rechtop, dus dat was spannend. Maar dat is wel gewoon gelukt uiteindelijk. En de deuren en dat soort dingen hebben we allemaal nog gedaan toen hij plat lag. En toen is hij rechtop gekomen. Nu zijn we nog de verdieping aan het afmaken en een trapje om naar boven te komen. En ja, nu een beetje de laatste handen eraan leggen en dan hopelijk is hij maandag af. Dus het wordt nog even hard werken, maar het gaat wel lukken denk ik. Ja, en Stella had een plek nodig voor haar gigantische silo. En uiteindelijk kwam ze bij jou terecht, Jackie. Hoe is dat zo gekomen? Nou, ik kreeg 2 maanden geleden een appje van mijn achternichtje, die een oma heeft in Gratum. En die zei, ik heb een hele leuke vraag voor jou. Ik weet zeker dat jij het leuk vindt. Ik zeg, nou, stel maar. En toen vertelde ze dat haar zusje, die afstudeerde op de Design Academy in Eindhoven, die had het idee om een silo om te bouwen tot een huisje. En ze had een silo op het oog, ze had ook al ontwerpen, maar ze had nog geen plek waar ze hem neer kon zetten. En Liz, die dacht, nou, dat is helemaal perfect voor Kapittersbos. En waarom is het hier zo'n goede plek, Jackie, om een silo te plaatsen of een kunstobject te plaatsen? Nou, ik schrok er in het begin natuurlijk van, maar onze tuin, onze landschapstuin, die we 18 jaar geleden zijn we eraan begonnen. En die groeit steeds meer. En eigenlijk wat ik zie gebeuren is dat er steeds meer verhalen bij komen. En dat vind ik mooi. Je hebt een tuin die je graag wil delen met anderen. En niet alleen de bloemen, maar ook objecten die erin staan. Dus het is van lieverlee heel langzaam gegroeid. Objecten van het kunstenaarscollectief in Hoorn, die staan hier al 15, 16 jaar in, her en der verspreid. Ik zit hier op een rotsblok en die komt uit de Abruzzen in Italië. Dat is een heel lang verhaal, maar kort gezegd liggen er hier om mij heen 28 rotsblokken uit een steengroeve in Majella. Dat is een natuurgebied in Italië. En die zijn via een gek idee van een cineast, zijn die hier terechtgekomen. Nou ja, dat soort dingen vind ik gewoon leuk, omdat je betekenissen toevoegt aan je plek. En voor die mensen die dat heel graag willen zien en ook misschien wel die rotsblokken, is dit vrij toegankelijk? We hebben, als mensen op de paden blijven, dan mogen ze komen kijken en gewoon de tuin bezichtigen. Er mogen geen bloemen geplukt worden, dat gebeurt natuurlijk ook regelmatig, ook fruit. Dan moeten mensen eventjes vragen. Maar als ze gewoon de tuin inlopen en ze volgen de paden, Simon die probeert altijd te maaien. Maar die houdt ook enorm van wilde bloemen en van hoog gras. Wat een aantal mensen een beetje in verwarring brengt, want die vinden het een chaos. Maar in die chaos zit een heleboel schoonheid. En daar is over nagedacht? Ja. Ja. En de silo blijft er staan? Ja, Stella heeft beloofd dat ze hem laat staan. Het is ook wel een behoorlijke klus om hem hier te hebben, om hem hier naartoe gehaald te hebben. Dat heeft Stella met haar vriend Rens gedaan. Maar er zijn gewoon grote kranen voor nodig om het ding overeind te tillen. En ook om het heel te houden, hè? Om het niet te beschadigen. Dus daar hebben we ook mee geholpen, met contacten. Maar ja, dat is niet iets wat je zomaar even afbreekt en weer... Nou geloof ik dat ze wel het stoute idee hebben om hem te verplaatsen naar de Dutch Design Week in Eindhoven. Maar dan moeten ze zelf bekijken hoe ze dat gaan doen. Dit alles is te zien op Kapittersbos in Gratum. Het is een korte route, een hele korte route, maar het is wel een prachtige route. Sjaak Hendricks uit Kessel loopt wekelijks met ouderen van de zorgwoningen van de Meerwijk een route door het dorp. Dat doet hij samen met onder andere Jan. Zijn vaste rondje gaat naar kasteel de Keverberg. Samen genieten ze daar van het uitzicht op de Maas. Vrijwilliger bij Proteon ben ik. Hè? En dat is voor mensen als Jan
En die komen te weinig buiten. Die blijven altijd maar binnen zitten en voor de televisie kijken. En dan neem ik hun wel eens mee, of wel eens regelmatig mee. En dan doen we een eindje wandelen. Maar we gaan nooit ver. Dat is... Naar de Maas, hè. En het kasteel. Het zijn dingen, ja, die vind ik ook leuk om te zien, hè. Van jezelf doe je dat vaak niet. En dan met z'n tweeën, ja, dan geniet je er toch wel van. Toch wel leuk. Dat Jacques hier gewoon wekelijks, zeg ik, meerdere keren per week met cliënten gaat wandelen. Ja, we denken dat dat eigenlijk heel normaal is, maar eigenlijk is dat gewoon heel bijzonder. Hè? Ter ere van het jubileum van Protean zijn er 8 wandel-, hardloop- en fietsroutes door Noord- en Midden-Limburg uitgestippeld. Een van die routes is die wandelroute van Jacques. Protean bestaat dit jaar 100 jaar, dus grote festiviteiten zitten er natuurlijk niet in dit jaar helaas. Dus we hebben gedacht van hoe kunnen we nou wel op een passende manier ons jubileum vieren. Protean staat natuurlijk voor gezond ouder worden. We staan voor een actieve leefstijl. En we willen ook mensen met die routes aansporen om te gaan wandelen, te gaan fietsen, te gaan hardlopen. En daarom hebben wij medewerkers en vrijwilligers binnen Protean gevraagd naar hun favoriete route. Dus wandelroute, fietsroute, maakt niet uit. En we hebben hen geïnterviewd, gevraagd naar waarom ze dan een speciale route vinden. Maar ook naar hun werk bij Protean. Wat maakt dat nou zo bijzonder? En dat heeft geresulteerd in 9 prachtige routes en maar ook 9 prachtige verhalen, denk ik. Ik denk wel dat ze het bijzonder gedaan hebben, omdat dit maar gewoon een korte route is. Die kun je met iedereen lopen, en bankjes genoeg. En ook met oudere mensen die wat moeilijker ter been zijn. Ja, Jan? Ja, je kunt op tijd rusten. We hebben altijd heel veel plezier samen. En hij kan zo mooi vertellen over vroeger. Oh, ja, Jan? Ja, die hadden wij thuis, hè, de levensmiddelenwinkel en de bakfiets. Ja. En ik was een jongen, die kon er alles mee. Hè. Ik kon die bakfiets van 3 wielen, die gebruikte ik vaak op 2. Hè. En, we hadden ook politieagenten in Tegelen die bij ons zelf in de winkel ook klant waren. En dan kwam ik daar ook wel de dingen brengen. En op een gegeven moment was een van die heren, die was een keer thuis. En toen zegt hij, och Jan, ik moet nog iets zeggen. Ik zei, wat is er dan? Ding maar eens goed, nou was ik donderdagmiddag zo laat gedaan is op Den Boog. En wie met een bakfiets deed. Ik zei, heb je dat gezien? Nou, er zit nog weinig tussen wist wat ik bedoel. Niet meer doen, hè? Zo ging dat wel. Jacques is een actieve vrijwilliger bij de tennisclub van Kessel, Kasteel de Keverberg en de Merwijk. Bij deze route komt alles samen. Straks als hier beneden de boulevard klaar is, dan neem je ook wel mensen mee met de rolstoel. Want ja, nou kun je er met de rolstoel niet komen, maar straks kun je er met de rolstoel wel komen. En dan, maar het is te ver voor Jan, zeg maar. Maar er zijn nog meer mensen die ook wel een stukje kunnen wandelen en dan neem ik die ook mee. De wandelroute door het Dit was het rondje regio voor deze week. Routes, dank voor het kijken. Goed weekend en tot volgende week. Protean.nl/jubileumroutes.